Het licht is rond en rolt naar alle kanten, de bergen op en af, de dalen door, de wezens in en uit en langs de planten stijgt het de bomen in, gaat het alles voor. Waarheen? Ik vraag dat niet. Ik kom, ik ga, omdat mijn handen en mijn voeten, mijn ogen en mijn hart zo moeten en ik het licht nu eenmaal zo versta. Kemp dichtte vooral in de trein en sommige gedichten gaan over de trein, hè? Zoals deze hier. Ik zit als kleine mens te fluiten en keur de vons na van mijn melodie, terwijl ik door de coupé-ruiten de klaver achter de haver zie. Achter de klaver dooft in vuur en rook. Fluit God ook? Dus hier stapten de mijnwerkers Ja. of beambten. Dit was het station waar Kemp uitstapte. Oké. Dus hij kwam eigenlijk helemaal niet in Engelshoven. Hij liep hier de Lauwerstraat zo naar beneden, Ja. richting de huidige markt in Engelshoven. Daar waren de mijnen. Pierre Kemp schreef dus van het ene station naar het andere. In de 5 of 10 minuten tijd die die trein daarvoor nam, schreef hij dan een kort gedicht. En dat moest ook klaar zijn volgens hem in die tijd. En daarvoor zat hij in zo'n coupé, in een hoekje, met een notitieboekje op zijn knieën, wat aantekeningen te maken. Weinig of geen contact met anderen. Van buiten een iets wat grijzige figuur, maar van binnen in zijn verbeelding een van de kleurrijkste dichters, kunstenaars die de Nederlandse literatuur heeft voortgebracht. Met korven om manen in te vangen, met bussen vol gezangen, met potten om lichten in te drogen, reis ik langs de ogen van het land, met dozen zonnen, met klanken in tonnen en glazen gedichten in iedere dwaze hand. Waar ik mijn armen ook rek, ik ben overal gek. Wat hem bijzonder maakt als dichter is dat hij dus een genre beoefent. Het hele korte gedicht dat toen nog heel weinig beoefend werd. Dat hij voortdurend het thema van kleuren, vrouwen, dood combineerde eigenlijk met hoe je in het leven staat. En dat hij een hele eigenwijze manier van zinnen maken had. Dat is het eigenaardige bij die Kemp, dat het zo'n grijs mannetje is die pats open gaat in die poëzie.